Gewapende bedrijfspolitiemannen houden dagelijks toezicht op het werk in de Haarlemse drukkerij die voor binnen- en buitenland munt- en bankbiljetten vervaardigt. Voor ieder die het met minder dan 1 miljoen moet doen, is het boeiend rond te neuzen in deze geldfabriek die tijdens ons bezoek juist bezig was met de aanmaak van papieren riksdaalders. Wie hier in de verleiding komt zijn weekloon een beetje aan te vullen, moet wel bedenken dat hij geen schijn van kans maakt. Voortdurend worden de employés hier op de handen gekeken door alziende bewakers. Kunnen in dit goed georganiseerde bedrijf praktisch altijd misdaden ten nadele van de Nederlandse bank voorkomen worden, anders is het in de rest van het land, waar van tijd tot tijd clandestine gelddrukkers tot uitgifte van bank- en muntbiljetten overgaan. Zo kwamen er onlangs valse riksdaalders in omloop die alle hetzelfde nummer 5JC018093 dragen. Deze dagen kreeg de politie voorts het eerste valse muntbiljet in handen dat het nummer 5KI007029 draagt. Mensen die dagelijks honderden bank- en muntbiljetten door hun handen laten gaan, hebben niet veel moeite om de valse riksdaalders, die van een slechte papiersoort zijn gemaakt, eruit te halen. Zo'n situatie is bijzonder vervelend voor degene die argeloos aan de verspreiding meewerkt. De sociale misdaad die de valse munter stelt, manifesteert zich eerst goed wanneer minvermogenden de dupe worden van zijn geldhonger. De eerste klappen van de valse munters waren riksdaalders waard. De klap die de politie hun eens zal toedienen is meer waard. Hun vrijheid namelijk. Door de plotselinge dooi kwamen in de buurt van Ommen vele landerijen onder water te staan. Water dat afkomstig was van de Overijsselse Vecht, die ineens ver boven normaal Amsterdams peil was verheven. Zelfs in het licht van de lage winterzon bleef de aanblik van de ommelanden van Ommen troosteloos. De grillige natuur permitteerde zich hier in de buurt een waterig mopje. Ook in de Gelderse Vallei stonden, zij het voor korte tijd, vele landerijen blank. Zo was het ook in de omgeving van Den Bosch en van Bokstel, waar de machines de mens hielpen zich van de vochtige overlast te ontdoen. Overlast die steeds weer terugkomt wanneer de dooi intreedt. ...43 renners gingen in Wassenaar van start. 1 liet het erbij liggen. ...42 renners gingen verder om op het landgoed Duinhorst uit te maken wie de beste fietser en tevens de beste loopjongen was in de jaarlijkse cyclecross van de Haagse vereniging De Spartaan. Het parcours van 3 kilometer moest 10 keer gereden worden. Er was 1 beroepsrenner bij, nummer 44, Arie van Wetten uit Noordwijkerhout, de winnaar van verleden jaar. Trots als een pauw waren zij die al dit zware werk tot een goed einde brachten. Maar het liep hun niet allemaal zo mee als Van Wetten, die gesterkt door een stevig maal zijn tegenstanders ver achter zich liet en ook dit jaar als eerste eindigde. Automobilisten die nog niet volleerd zijn, kunnen heel wat te weten komen op een tentoonstelling die deze dagen geopend werd in het Museum van Onderwijs in Den Haag. De menselijke nieuwsgierigheid wordt hier bevredigd door een grote kiekast waarin, nee u raadt het toch niet, een spijker van het jaar 1906 pronkt. De geschiedenis van de auto van de oertijd tot heden wordt hier op aanschouwelijke wijze gedoseerd. De duizenden schoolkinderen die deze expositie zullen bezoeken, kunnen hier ook leren hoe een auto werkt. Het ontstekingsprincipe van een benzinemotor bijvoorbeeld zal velen hunner doen op- en neerkijken.
Het besturingsmechanisme dat zelfs voor vele echte automobilisten nog een grote onbekende is, kunnen de jongens hier zelf in beweging brengen en bestuderen. De scholieren wacht echter de grootste verrassing in de grote zaal van de tentoonstelling, waar onder meer een levensgrote motor staat, die elektrisch aangedreven wordt, maar die ze zelf mogen bedienen. En er is ook nog een oud beestje waarmee ze alles mogen doen wat elke chauffeur doet. Niet voor de school, maar voor het leven is deze tentoonstelling de auto, die niet alleen uniek is, maar zo autodidactisch.